Weet me kijk hoe scoort. Hoe hij zegt dat met die kinderen net om een drooi gelegen. Maar wil aanblazen, Is het net leuk iemand gaan die maar van Perafs komen? Hoe boy. Hoe leuk om kakken van niet. Foul. Zoek je foul hier mee kijken. Jesus. Die kort gaat het rijden, die zo. Schop op hier! Schop op lekker hard hier. Hij is kwaad waza. Ja, ik hoor als ik zo zeg. Onder de laser zei die coaches. En dat is coaching en dat is moning. Zoals je kakken van, kan ik doen moning? Ik wil zeer betekenen dat je luister naar hoe moning coach. Ik heb een coach, doe me moning. Zeg me, wat moet ik dit bestaan? Ja, luister. Wil je Joost praten? Ja, hij is kaal. Zeg, pak zo. Hij maakt het niet. Ik heb gekozen gescreend, yes, zoals ik zeg. Nou niet meer, nee, mijn bek is te vol. Nee, ja, ik zie. Hij heeft andere nuts die geschreven. Ja, ik ben ook niet zo strijd, dat is niet aan je boord. Hij had 5 bollen hij kan. Hij is offside hier. Hij moet de offside. Hij man. Als de laatste game een terrorist. Toen je play. Hij kan de houden. Hij kan doen. En die terrorist, wie ben ik zo kwaad? Wat ik kan hebben nog was. Die heb ik terrorist was de laatste keer voor ons te je komt er in. Je is zo kwaad, nee. Ik moest het leuk om te doen. Zeg niet, geen man, ik heb een man. Ze hebben bijna niet, hoe is het excuse? Een shot, dus ik zeg maar bijna handball, ik bebok de handball hier 2 keer. Van Kevin Zwaar daar. Als een zie spelen, dan is het geen fair game, dan geen fair spelen. Nee, nee, dat niet. Maar ook hier, als je met de home team wil voor hier doen, dat van buiten wat het gaat doen. Maar de rest waar gaat doen, weet je niet. Ah, ja, die moet je. Hij moet in de ruimte gaan blazen door een beetje af te komen. Vlier! Goal! Andere vlier uit. Je kan vanaf lekker zo een short scoren. Alle gooi er zo in. Second ball. Dat is toe ook op fladder. Man, Jesus, take him. Maar klaar spelen. Take him, ik ook foul. Zo fout, daar zit je. Ik ben gaan grond, hij gebeurt niet man. Ik ben gaan grond toe. Hoera!